Ik bid jou R100 voor een remis zodra ik eraan kom. Dat klinkt goed. Ik bedoel, je kan doen met de extra R100. Zo kom niet. In your dreams. Ik ga nou veel wijs waar branden. Oké. Aangezien jij nou zo full out wil gaan, kom gewoon zomaar nog een pak chips hier in die bed niet. Zeg? Oké. Hey, wat heb ik voor jou gezegd? Van zo op een lelijk sting je rond of zo lelijk aan mij roep? Maar wat die voor oma doen niet. Wil je s'nachts wees? Auntie. Shut up, ik praat. En hoe kom je weer zo vroeg in meis? Jij is permanent vroeg hier zo. Sorry, auntie, dat is maar net. Ik voel zo thuis hier. Ik zal eerder hier wees als bij ons eie huis. O nee, wat daarvoor bij je lijst? Dat is nu die atmosfeer, dat is net een beetje ongemakkelijk bij deze. Mijn ma en mijn pa, hulle strijden gedurende elke dag. En als ik iets zeg, dan is ik stupid of useless. Wat laat hij? Ik voel zijn maas pijn. Maar oma zei hem samen die feit dat hij stupid is. Nee, niet. Jij? Toe, wat is zo'n loudspeaker aan mij? Wat gaat er? Die kar is af, oma. Oh, dat? Oh nee, ik heb me vast ervan. Ik weet precies wat die meisjes aan gaan. Ik heb het zelf afgezet. Ja, oma, hoe komt dan? Van ik is moeg dat die game nonsense van jullie voor mij oorlog geraakt. Als al wat jullie elke dag staan doen, die is daar en die een van jullie ook krijg je zo die. Ja, maar oma, ik denk dat je ons is bezig met een nieuwe businessplan. Zodra hierdie businessplan in actie is, gaan ons rollen niet putten, oma. Oh, nou zeg dat is recht, mijn auntie. Mijn auntie zal zien. Of willen wat, ik kan niet wachten van die dagje. Ik kan niet wachten van die dagje, want die vader weet. Als ik één dag wist wanneer ik stok oud is, of wanneer ik al klaar met graf en dood is. Jullie werken nog voor 2 maanden, dan kan ze gaan een bezigheidsplannetje. En een mens kan het zo lang gedelig wees. Ja, dat is mijn auntie. Ze haar daar buiten, mijn auntie. Niet één van jij, of die dik genius, kan van mij leren hoe hard die leven buiten is. Ik heb die leven al geleefd in mijn leeftijd. Huh? Wat jullie moeten doen is, raak van jullie zelf recht en krijg van jullie een rechte werk. En daar heb je naar voeten over jullie zinnen. Precies. Cedric. Wat lacht jy ouwe? Hallo julle, Sawasa hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekyk het. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.